De Surifeste activiteiten vinden normaal voortgang, ondanks de moeilijke economische situatie. Dit zegt Jean-Luc van Charante, die nu voor de vierde keer leiding geeft aan de Surifesta-organisatie. Hij zegt dat er door de jaren heen in de maand december een bepaalde traditie is opgebouwd. De mensen zijn vrolijker en ook een bepaalde sfeer. Er zijn evenementen waar men naar uitkijkt die in december worden gehouden, zegt Charante. Bedrijven hebben daarom in de meeste gevallen vroegtijdig een budget vrijgemaakt voor de organisatie van deze activiteiten, zegt van Charante. Die traditie is er gelukkig wel. Er zijn meer dan 60 evenementen die zich hebben aangemeld. Dus als we daarna kijken, dan zeggen we van nee, helemaal niet. Het neemt niet af. En je ziet ook dat organisaties juist hebben gezegd en sponsoren ook hebben gezegd van ja, we gaan ons budget wel vrijhouden daarvoor. That being said, er zijn natuurlijk ook echt evenementen waarbij ik zeg van we hebben het moeilijk. En organisatoren, want wij organiseren niet de evenementen zelf. Organisatoren die zeggen van hey, het is wel echt een moeilijk jaar. Onze sponsoren die met een iets kleiner budget inkomen dan normaal. Het is voor iedereen een moeilijk jaar. Maar juist in zulke momenten zie je nu, en iemand vertelde me dit ook persoonlijk van het weekend. En die zei van, juist ga je zien dat nu men het uit liefde doet en men het echt graag wil doen. En dat het juist nog leuker is dan wat het normaal zou zijn. En daarentegen zeg ik niet. Laten we er keihard aan werken om het volgend jaar wel een stukje beter te laten gaan met het land. Volgens van Charante verlopen de promo-activiteiten goed. Er zijn ook nieuwe onderdelen bijgekomen om meer mensen te bereiken en om aan te geven wat er allemaal te doen valt in december. Wat we dit jaar vooral nu doen is dat we nu met Surifeste Radio op locatie zijn. We mogen Kersten bedanken dat zij ons een ruimte hebben aangeboden. Eigenlijk in het krasjegebouw aan de Domineestraat, waar we dus onze live uitzendingen mogen doen. We hebben de reguliere dingen, dus natuurlijk, je kan ons op via social media alle kanalen volgen. We hebben takeovers, dus hou ook social media, Instagram en Snapchat in de gaten. Want daar komen er speciale gasten die gewoon voor een dag ons account als het ware overnemen. We hebben natuurlijk de mobile app voor degene die de kalender op Facebook zijn misgelopen of op de website, dat je de mobile app voor iOS en Android kan downloaden. En dan kan je gewoon op je telefoon kijken welk evenement je naartoe gaat. Dus wat dat betreft zijn we goed op schema. Wat wij nog deze week lanceren is de fysieke kalender, zodat mensen die echt zeggen van ja, ik vind de app wel leuk, maar ik wil toch dat papiertje vasthouden. Dat wil ik doen. En we hebben het zo net over de economische situatie gehad. We willen dit jaar weer op het Onafhankelijkheidsplein aftellen op 31 december. Maar dat is voor het eerst gehouden vorig jaar, hè? Ja, dat hebben we vorig jaar eigenlijk een jaar eerder dan gepland gedaan. En nu is het van, we willen geen zware belasting gooien op onze sponsoren en de organisatie zelf die ons supporten. Dus we hebben gezegd van, we gaan dit jaar ook het mogelijk maken. Daarom heb ik deze pet ook speciaal meegenomen. En we hebben dit jaar Oruyari petten. Dus men kan dus deze pet, met deze pet, het aanschaffen van deze pet, kan men eigenlijk Surifeste ondersteunen. Want de opbrengsten van die pet gaan eigenlijk volledig naar 31 december aftellen op het plein. Aldus Jean-Luc van Charante van Surifeste, die heeste aangegeven dat de Surifeste activiteiten normaal voortgang vinden, ondanks de economisch moeilijke situatie.